Hallo, weet je wanneer het vetenbieten zo koud is? Die veertjes die werden ook vreten. En dan wanneer het alle uien gesniet is, dan gaan die een beetje trouble dat die verder vingen. Zo dan heb ik denk ik met, en dat je het schijnt dat ze een groot vergenegen. Wanneer ik kan zetten en die veertjes kijken waar die eten doen. Zo ik heb mijn ene veertje verder. Dat je trainen zo dat je ons kijken door bij de stad waar ze 5 verder verkijken. En dan merken we ons dat zelfs. En die veertjes leggen dat zo ja. Nu heb ik een wezen waar we dat merken. Dankzij. Hey, weet je wat dit is? Dit is oude schweinsmalt, wat ons oude smalt. Wat wel niet meer brokken wel, maar dat kan. Hou dat gesmalten. En hier hebben we, ik wil je het maar wezen. Hier hebben we zout, fijn zout, en onder het 2, waar we dat genomen. En dan gaan we dat zaaier hier. En dan wordt dat een dingetje snijden. En dan wordt het dus een schot geworden, dan worden we dat eruit zaten. Voor de vegel, die ligt dat gruwel, ik zeg. Besonders voor het zeer koud is, dat smalt. Dat veelt die veeltjes, dat het zich warm houdt. Ik wil je wijzen, want dat is alle wat vorig zijn. Nu doen we dat zeer fijn hier. En dat smalt, wanneer het alle dik wordt, dat wordt ik dan alle zeer fijn top houden. En zolang dat koud is, wordt het fijn blijven. En dan dat die niet lang die veeltjes die gaan dit zeer hartstikke opgevreten. En dit is veel billiger als wat je een stoer veel voor krijgt. Wat kijk dan maar. Nu wordt het wezen, want we door een dingetje sparen hebben. Dat buiten opstellen en wil je zeggen waar die veeltjes dat liggen. Zo, nu kijk maar, nu hebben we dat zo fijn doorgeriet. Dat is alle zeer smaltig en vatig. We worden dan zo'n ding aan en dan wordt het laten hard worden. En dan wordt je het wezen. Waar die veel zich weer vrij. Zo, kijk maar. Nu wordt het eruit zaten, wordt het koud is, dan wordt het fijn dik worden. Dan gaan we dat eruit zetten voor de vegel. Wow, nu kijk maar, nu hebben we hier 10 liter vegelpoeder met oude schweinsmalt eieriet in verschillende getreid. Met zoetemank. Nu wordt het eruit zetten, wordt het koud is, dat het hard wordt. En nu wordt het wezen, maar het opstaan waar de vegel dat liggen. Oké, nu kijk maar. Duk we dat doosje een klein beetje en het water aan. En dan gaan we dat eruit nemen. Nu kijk maar. Waar dat we aanhouden, hebben we ons veel voor. Kijk maar dat. Dat ligt er veel zeer. We zeggen dat we aanhouden, dat als je tieren neemt zich dat ganz merkt. Dus dat blijft dat door. Zo, kijk maar. Hier hebben we nu een opgesteld. Dat ligt er veel zeer. Hier hebben we nog een steed voor vegel. Hij wordt nog een opgesteld. Ik geloof nu waar ze schaftig zijn. Nu kijk maar. Daar hebben we een echt kätzchen, een squirrel. En daar hebben we een wat ze een woodpecker, een halthaker. Oh ja, dat sure smaakt het van der schijn. En dat wordt niet lang en dan wordt er nog einer zijn en wer weet wat veel. En er komt nog eens veel aan, dat naam zich Blue Jays, dat zijn ze blijven veel. Oh ja, die lijken dat hier zeer bij Schtrucklaunt. Nu kijk maar. Daar is ook al, je wel ik kunt wijzen, daar zijn nu al 2 hardhakers. Kijk maar daar, dat lijkt als een polie, die komen hier meermaal aan. Hebben zich gevallen en dan vliegen ze weg. Zeer schijn. Kijk maar, daar hebben we nog een Blue Jay. Oh, die blijven er niet lang, die zijn een beetje plooid. Daar is er nu wat trek, kijk maar. Blue Jays, die hebben we hier ook. Zeer smaken blijven veel. Nu kijk maar. Weet je wat dit is? Dit zijn gekerkte nudelen. Hebben we hier ons gekerkt.
Hier haben wir eine große Pan mit Butter dabei. Und nu hebben we deze nullen bruinbroden, röstbroden. Viele eten Chips, Papitas, alles wat Snacks zwischen an. Und wir merken uns einmal ans Ende. Das muss vielleicht nicht gesund sein, aber ich will sagen, das schmeckt sehr schön. Nu wollen wir uns diese Nudeln broden. Wollen wissen, was das von leicht gut sein. Wo er noch alles ein Speizgebiet. Und dann hat er einmal ein Pickup und ist vorbeifahren da und kann erst ein bisschen snacken oder tuffeln. Ja, wo du noch ein bisschen Paprika machst. Ich habe dort noch ein bisschen Strom klar. Oh ja. Wow, nu kijk je mal, wir haben hier Paprikamank, ein bisschen Chesnickpulver, ein bisschen Zwiebelpulver, ein bisschen Pfeffer und Salz, ein bisschen Jalapeno-Pulver, was immer jeder, was der schön schmeckt, Speizchen, die hier macht. Nu wordt es immer Brot, was hier von geräuscht zu werden. Und da sind da rein. Machen wir einfach bearbeiten, weil die nicht alle auseten, aber das schmeckt nur schön, aber wieder eine Röstbrot herkaufen, die erste Zeit brauchen zum Bauen ein bisschen Tuffeln oder snacken. Oh, nu check hem mal. Ik geloof dat is aan right. Want die doen oftewel een lusjes nemen en hebben eerst wat zum Tuffeln. En voor zo'n mensen wat wel een weg verlieren oder gesund eten, dan blijft van dit waar. Aber für so Menschen, die all sagen, die gewesen bleiben, ja, jetzt erst bloß sehr schön, ich hatte da mal ein Pickup weg, der März, wenn ich irgendwo hingewiesen sind, meine was snacken erst, dann hol ich das über den. Ich hatte Chili-Pulver über mit Paprika, mit Snackpulver und Zwiebelpulver, Pfeffer, was immer je gleich schön schmeckt. Immer haben. Ich hatte so fein richtig Brot und erst am Beetweg abstehen. Bloß krach. Hier ist gut sein.